Je m'appelle Arthur, je suis étudiant en carrière sociale option gestion urbaine. C'est un DUT qui se passe à l'UT de Tourcoing. Ik ben Lien. Ik zit in mijn derde jaar maatschappelijke veiligheid op de Hogeschool Vives. Ik ben Jules, ik zit ook in het derde jaar maatschappelijke veiligheid, zoals Lien. Ik ben een medestudent van haar eigenlijk. Alors, le carré bleu, c'est une boucle de 90 km tracée par les rivières et les canaux du Nord et de Belgique. Donc la Lys, la Deux, le canal de Roubaix, une petite bout de l'Escaut et le canal de l'Espierre. C'est un parc qui a de gros atouts naturels, dans lequel il y a une biodiversité, une faune et une flore qui est quand même assez unique dans la région, une région qui est assez dense. Et c'est un itinéraire à vélo qu'on peut traverser et pour profiter de cet environnement tout à fait naturel dans la région. Wij als studenten hebben eigenlijk de opdracht gekregen om ontmoetingsplaatsen te gaan onderzoeken. Om te kijken op welke manier dat je mensen in de blauwe ruit samen kunt brengen. On a commencé le projet en mars, après avoir fait un tour du carré bleu en vélo sur une après-midi. Par la suite, on a eu des questions. Chaque groupe a eu des questions à répondre. On en a fait la synthèse et par la suite, on s'est mis à travailler avec les étudiants belges. On a fait tout ce travail s'est fait en ligne via Microsoft Teams. Donc c'était assez original et unique comme expérience. Donc on a essayé de trouver les opportunités autour de l'espace public du Carré Bleu. We hebben eigenlijk observatiepunten doorheen op Maps eigenlijk aangegeven waar we zouden observaties plaatsvinden en interviews afnemen van de gebruikers. En dan zijn we eigenlijk in het veld gegaan en hebben wij een soort van tafeltje ook opgezet om een soort van eye-catcher te maken, dat de mensen eigenlijk weten van hier is iets aan de hand, hier is iets te doen. On a interviewé des utilisateurs, les users, et on leur a posé des questions sur leur vision du carré bleu, sur les usages qu'ils en font, s'ils traversent la frontière ou non. Donc on avait comme ça un questionnaire à faire remplir à des utilisateurs du carré bleu. Uit observaties hebben we eigenlijk gehaald dat mensen het Blauwe Park meest gebruiken voor fietsen en wandelen en recreatieve zaken en ontspanning en zo. En uit de interviews hebben we gezien dat mensen eigenlijk heel wat plaatsen kennen en heel wat plaatsen konden aanwijzen, terwijl dat wij ze nog niet ontdekt hadden. Dus we hebben heel wat nieuwe dingen ontdekt. Verder zijn er ook naar kennis toe van de Blauwe Ruit is het bij sommigen gekend en bij sommigen niet. Dat ligt een beetje 50-50, ook verdeeld Frankrijk-België. Ce qui nous a frappé directement, c'est vraiment cet environnement naturel qu'on peut traverser, mais inséré dans un tissu urbain très dense. Surtout au niveau de Roubaix, de Marc-en-Barœul, de Ouascal, où on sort totalement de la ville pour arriver dans un environnement qui est vraiment très naturel. Et c'est ce que viennent chercher les utilisateurs. C'est les principales réponses qu'on a eues là-dessus, c'est que la recherche du calme, de la nature et d'un endroit reposant. Maar ook het feit dat er evenementen kunnen doorgaan, zoals sportdingen die zij doen. Het ontdekken van nieuwe plaatsen, de grens oversteken zonder dat ze het beseften of zonder dat ze het doel daartoe hadden. On a observé que beaucoup utilisaient ce carré bleu comme moyen de se déplacer, que ce soit à vélo, beaucoup, ou à pied, ou bien pour faire le jogging, pour faire un peu de sport. Donc il est vraiment utilisé, ce carré bleu, comme moyen de se déplacer d'un point A à un point B, en évitant tous les soucis liés à la ville et à l'encombrement urbain, etc. Ik wist niet dat de natuur zo dicht bij mijn eigen woonplaats eigenlijk zo
zo uitgestrekt was en zo mooi was. Eén plaatje in specifiek vond ik La Maison du Canal. Dat gaf mij een vakantiegevoel, zo met de Franse taal, een hele hoop diverse mensen ook. Ik had direct het gevoel dat ik in het zuiden van Frankrijk zat. Dat is wel tof. Étant originaire de la région, j'habite à Armentières, donc je connaissais déjà la Lys, la Deule. Mais ce qui m'a marqué, c'est ce parcours qui permet de traverser totalement la métropole. Je pensais pas que toutes ces cours d'eau étaient reliés et formaient un parcours cyclable vraiment très agréable à parcourir. Ik ken de Blauwe Ruit dus helemaal niet. Ik ben niet van de regio. Maar het is wel degelijk iets om naartoe te gaan. Het is wel iets dat aantrek heeft. C'est un super parcours. Néanmoins, on a vraiment l'impression que c'est un parc linéaire. C'est un parc où on peut juste avancer et où il manque des fois d'endroits où on peut se reposer et faire une pause et pourquoi pas aller dans les villes qui sont traversées par ces cours d'eau. De natuur is iets belangrijk, dus raden wij ook aan eigenlijk om de natuur te behouden en te onderhouden ook. Dat is iets heel belangrijk. Verder zijn er ook een aantal voorzieningen nodig voor ons om bijvoorbeeld picknickbanken in te stellen of ook meer vuilbakken en zo, om opnieuw die natuur netjes te houden. Naar infrastructuur toe, een aantal speeltuinen hebben wij ook te horen gekregen van mensen die ons interview ingevuld hebben. En dan een aantal voorzieningen om rustplekken in te zetten. Dat het niet één lange rit wordt, maar dat je ook keuzes hebt om hier en daar te stoppen. Dat het voor iedereen haalbaar is om het een keer te gaan bekijken en het te beleven. Ik zie zeker nog één grote kans. En dat is eigenlijk meer communicatie, meer reclame maken rond de Blauwe Ruit. Zodat de mensen weten dat het wel aanwezig is in het gebied, dat het eigenlijk heel dichtbij is, dat het heel mooi is.